Jawel. Veel volgers? Ja, heel veel. Echt duizenden. Duizenden? Ja, duizenden. Hoe heet je account? De Frieske vlogger. Fieske Vlogger. Wel Fieske Vlogger. Ja, jij ook? Ja. Oké, nou doe je. Hoi. Geweldig. Leuk dat we er even aanstemst op een video van de Frieske vlogger. Vergeet net een toe omheen te doen en niet te abonneren op dit geweldige kanaal. Nou ja, vorige week dus even op vakantie. Kijk, ik krijg de camera uit de auto bij, dus de lens is een beetje beslijnd. Zie op de achtergrond nu hoes. We boeken hier voor 2 nachten in Little Compton. Daar ben ik er wel klaar voor, hoop ik. Voor ja, wat straatpraat. Ik ben deze week al even op Stritte West, dus daar ga ik even wat fragmenten, die komen daar even in voor. Dus die kom je daar te zien. Aha, goeiedag. Hallo. Ben je lekker bezig? Ja, ik ben wel lekker bezig. Mooi man. Ben je wel lekker bezig? Ja, we hebben het vandaag over. Wat ga je me doen? Ja, we hebben het vandaag over. Oh, je vraagt aan mij waar ik het vandaag over heb. Nou, hoe je hem nou? Oh, nou ja, Cambuur natuurlijk. Oh, Cambuur, ja. Godverdomme, wat een pot, niet? Ja, ik had net zo, maar nee. Wie is erbij? Ja, tuurlijk, elke wedstrijd. Dat is zondag weer naar Sparta, hè? Dus is gewoon, maar ik is er aan de uitwedstrijd? Ja, zeker. Vorige week naar Ajax. Nou, dat is net zo mooi. Nee, nou, de sfeer was goed hoor, dat was gezellig. Oké. En de blote buik Polonaise natuurlijk, hè? De blote buik, ja, die hier, hè? Ja, zeker. Dat moet gewoon gebeuren, hè? Maar naar Sparta, wanneer? Zondag, man. 8 uur de bus en dan 1:15 volgens mij de wedstrijd. Dus ja, maar wel gek uit. ik dat best met Cambuur, dan net? Ja, 9 puntjes uit 6 wedstrijden. Puntjes, dikke punten. Dikke punten, zeker. Ja, best. Wat zeker, man. Groningen hadden we ook moeten hebben, of in ieder geval gelijk, maar het gaat goed. Ja, wat is er op de laatste? Die maakt wel wat laatste. Die vindt die toch niet op. Ja, maar mijn kop maakt me niet uit. Nee, dat maakt niks uit hoor. Je bent echt een Cambuur-fan, dat is toch mooi? Ja, tuurlijk. Gas geven toch? Ja, inderdaad. Ja. En wat zwaar staat je in Sparta dan? Nou, daar gaan we overheen. Daar gaan we zeker overheen, ja? Ja, 1-3. Ja. Want ik bedoel, wij hoopsten het meest op dit seizoen. Ja, ik zou zeggen om in de Eredivisie te blijven natuurlijk. Ik had voorspeld vorig jaar dat we 9e, 10e of 11e zouden worden. Als we zo doorgaan, halen we dat gewoon. Dus, maar handhaven, daar gaat het eerst op natuurlijk. En dat Henk de Jonge die dat goed? Zo, een toppetje hè? Ja? Ja, dat best wel maar. Legende toch? Henk de Jong. En waar is nog je favoriete speler van Cambuur? Waar is nog het meeste respect voor? Meeste respect? Ja, Isaac Colon en Bangura. Ja, die Bangura, die heb ik vaak. Ja. Dat is de man, hè? Binnen top is. Ja. Die moet je erbij houden. Nou jongens, veel plezier. Dankjewel. Ja, hetzelfde hè? Hey, hoi. Ja. Wil je een broodje van ons? Ik wil wel een broodje, ja. Wat voor broodje wil je? We hebben heel veel broodjes. Weet ik niet, maar ik heb ook wel een collega, daar moet ik ook een broodje van meenemen. Kan dat ook of niet? Jawel. Ja? Kip pesto? Ik wil graag dat klinkt een beetje dom misschien, maar ik wil graag een broodje waarbij ik nog wat sambal erop kan doen. We hebben namelijk zelf sambal gemaakt. Ja, is er iets waarvan je denkt van, dan doen we daar geen saus op, maar dan kan er wel heel erg wat sambal overheen doen. Wil je dat meid zitten? Hè? Ik meid zit wel een kleren, ja? Ja, maak ze de kleren? Ja. Nou, super, dankjewel. Nou, we zullen het zien. Ik ben heel benieuwd wat we nou krijgen, want dat is nou een grote verrassing. Ik heb het cheese op en piek. Oké, het zie je en... Piek. Oh, piek, hen, piek, kip. Ja. Wat zei je toen? Zei je toen piek, hen? Die zit een piek in de water, hè? Ja, de wal. Waar komt de wal? Ja, Waar komt de wijn dan? beste maar. Oh, yes, de man. Echt mooi. Hier is daar wel die miljoen woont, toch? Ja. Misschien ook miljonair dan. Nee, ik ben hier. Oh, die direct kent. Als hobby naast die miljonairschap. Als hobby naast die miljonair wezen. Ja, heel veel ben ik miljonair nog, maar ik net, jammer genoeg. Nou, 12 broodjes. Ja, best nou. Ik ben benieuwd. Best nou, dankjewel. Je krijgt je zak gewoon even naar mij. Tuurlijk, snap je weer. Ja, nou best. Nou, best nou. Hey, dankjewel hè. Ontjen. Ja. Hey, hoi. Hoi. Zullen we even op naar de sambal. Heel benieuwd naar de sambal van Bart. Sambal. We zullen even wat van de sambal van Bart nemen. Bart zien sambal. De sambal van Bart. Sambal. Sambalo. Sambal Bart. We zullen even loeren hoe het met de sambal van Bart zit. Sambal of sambal? Sambal. De sambal
Bart. Ah, goeie. Goed. Bart. Broodjes. Ja, dat weet ik net. Nee, ja. Nee, dit had ze van je makken. Er zijn van een broodje, vergees. Wie de prins heerlijk. Ik zei dat ken wel, maar ik zei ik wil wel rekening houden met dat de sambal op mat. Oh. Maar dan weet ik net, want ik ben net een cheeseman natuurlijk. En wat die man maken. Ja, een beetje een graaf broodje dan. Dat weet ik net, dat ik mijn camera zit erin denk. Wow, nou zie je. Wat die direct tussen? Zo. Dit potje. Potty. Potty podcast. Oh, dit is het. Wat is dit nou? Wat hadden ze nou niet? Oh, dat zit er ook goed op zich, toch? Het is gewoon cheese en kip. Maar ja, ze moesten ervan houden, denk ik. Oh, zo dat wijze things toe. Ja. Ze moeten van, oh. Ik denk ook dat ik mensen van aardig en zo. Doe je zo gelijk het strategische erachter, hè? Ik was wat naïef, ik ben een beetje naïef. En dat bleek deze week ook wel, want ik ben eigenlijk deze week even ontzettend bij een soort van protestactie van de anti-vaxxers en de anti... Nou, ik ben meer anti-QR-code mensen, kan ik nog achter. Dit is Holland ondersteboven. Oh, dat Holland ondersteboven. Oh, dat wil je zo. Oh, zo, oké. En ik ben echt in die QR-code, daar geeft me eigenlijk nog meer om. Zo, als het vertrouwd is, hoe 2 jaar, het is een experimenteel experiment is het. Het is experimenteel, het is nou net zeker. Dat is een experiment is het. En als je dan zegt van oké, hoe 2 jaar, dat werkt al perfect, dan wil ik hem op. Hoe sta je dat demonstreren hier? Dan moet je dan een beetje in de media komen, toch? Moet je hier net staan, je wordt er aandacht aan. Ik hoef net zo aandacht. Hè? Ik hoef net per se aandacht via iets waar ik net van weet wat het is. Sorry hoor. Ik hoef net per se aandacht van iets waar ik net per se weet van wat het is. Maar waarom net dan? Wat is er mis mee dan? Maar je bent nog steeds aan het demonstreren? De demonstratie naar de Aron? We gaan nooit demonstreren. We genieten van de boek. Of ben je een Nijzet? Een demonstratie Nijzet? Drink je een demonstratie weg, hè? Nee? Nee. Je zit even lekker aan het bieren? We hebben best toe van. Ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Oké. Oh ja, dat was Ja, maar je verstappen je wat achter de jas. Ja, Achter de ik ga niks sjaal. van media, joh. Maar als ik een keer drink, denk ik net zo goed, denk ik. Ik moet aan maar ophouden met filmen, want oh. Ik moet aan maar ophouden met filmen, want dan rijdt je aan het uitroepen. Ik ben niet naïef of weet ik veel wat. Nee, maar Maar ik ben in ieder geval net ja, ik ga er wel een beetje uit van dat de meesten met mijn goede intenties en die goede bedoelingen of ideeën. Hoi. Oh. Ik ga dus wel echt 20 minuten met die man praten. Vies het nog heel nieuwsgierig om het hele gesprek te zien. Ik zet een link in de... Hier beneden. En ik zet alleen een linkje met ietsje of zoiets. En dan kan je het hele gesprek zien. Oh, je niet veel meer. Nee jongen, hou jongen. Niet er heel bestek. Ik heb een hoolappeltje. Ja, zie ik drinken hij? Ja. Oké. Zo. Wat is het jou? Ja, dat speel je. Nou, wat ben je mij? Dat is een goede acteur ben je. Is dat wel, hè? Dan zeggen we ook die, hè? Acteer, hè? Stijs ik nou, hè? Met acteur. Oh, dit is nou. Ja, dit is niet een act. Oh, shit. Niks aan de hand, ja. Je kan gewoon nog heel draaien. Zie je het hoor? Niks aan de hand. Geweldig. Nou, nou, wat is dit voor een mooi pet? Hoe kom je ook in hoor? Kom met huiver. Hè? Kom met huiver. Maar hak die net onder die jongen, toch? Nee, ik heb een kanaal. Die gaat er ja. Oh, dat is zeer exclusief hè, deze. Maar waar? Mijn dochter heeft bij mij op werk geweest. Wat doe je dochter dan? Minke. Minke? Ja, bij Bart denk ik. Bij een collega denk ik. Vorige week? Ja. Ja, dat weekend. De week in Engeland. Oh. Nou, hij zei, zie mijn dochter, hij zei, nou ja, over YouTube beginnen en over de vloggen. Ja. Maar nou is dat petje van de Nürburgring, waar is die nou dan? Hè? Waar is dat petje van de Nürburgring nou dan? Oh, dat laat toen je bij Kaapstad. Oh, ik zei net voortgooien, hè? Nee. Nou, ik geef me verder. Ja, nou, praten, maar zeer zo mooi.
Ah, mooi hè, is dit goed? Nou, Ja? en toen zei hij, toen zei mensen mij, dat is mijn huid. Oh, hij zei, dan maar even een pet minen. Ja, dat is een compagnon, een heel aardige jongen. Ja, Ja, nou mooi. nou, Prachtig. ben je nou net? Ja, heel mooi. Succes jong, Ja, dank u wel, doe ik hè. we zien elkaar weer. Is goed. Hoi. Hoi. Geweldig. Nou, goeiedag. Goeiedag, ik maak je een video hier. Mag ik je wat vragen? Ja, Ja? Nou, ik zou vragen, wat brengt u hier in Ljout? wat me brengt je nou? Ja. Nou, de gezelligheid. Ja, is Ljout een gezellige stad? Ja, En waar zit de gezelligheid om in Ljout? nou, in de winkels en de merken hier. En daar hebben we kermis. Oh, jij bent een kermisman? Ja, kermis vind ik mooi. Oké. Nou, en zaterdag is het organiseren. Vind ik mooi. Ja. Nou, het is al je heel mooi hier in Lauwer. En kermis dan ook om in attracties te gaan of om gewoon te zien? Nee, maar graag even zitten. Oh, zitten. Ja. Ben je een goede schutter? Ja, ik kan goed zitten. Oh, ja. Ook maar een goede bus, hè? Ja, er gaan af en toe wel eens wat dingen de ronde door. Hè? Dan zie je lopen met scheef. Ja. Hij wil gauw trouw? Ja, maar als ik één keer zie Ja. en het is mis, dan weet ik een half. Ja? Ja, Is dat goed met jou dan, blijkbaar? ja. Ja, hè? Dat ben voor die kalkjes, hè. Ja. En die mooie, ik heb zo ik zien hier op kermis staan, met patat. Oh, patat of kan patat? Met patat op kermis. Ja. En de kalkje, dat mag je precies in de middenrijtje. In de midden. Ja, Dan bart je één keer hier. Maar dan mag je weten. Meest weten dat net. Maar ik weet het wel. Dus dat is het geheim. Dat is geheim. Ja. Dus jou zit altijd raak. Ja. Ja? En ik zie het altijd daar. Ze hebben me zou willen weigeren bij de shit. En, Ja? ja. Je bent er goed. Ja. Je zit er goed uit als een schutter, hè? Maar zijn hoort op. Ja. Dan wil ik de joer. Ja, hè? Je bent de duw voor de shit tent. Ja. Ja. Je mooi. Ik zit meestal die op apen, hè. Mooie apen. Die is goed. Apen? Ja, mooi. Oh, zo, met een knuffel of zo. Ja. Oh. En die ook ik wil wij aan hier. Een bandje van een jongen die gehandicapt is, een vrouw is wel. Ja, je hoort net zelfs. Nee, maar dat vind ik prachtig, hè? Ja. En dat ik vind ik mooi om hier een blije meisje. Vooral een handicap, hè? Ja, dat vind ik mooi. Ja. Hij heeft zelfs ook een handicap dan, dat je in Ja, ik heb een heekling. Oh, zo. En ik heb stoma. Maar ik heb er geen les van. Dus, ik kan geen pinnen in elk geval. Ja. En dat is mooi, hè? Ja. Ja. Nou, zie je het, hè? Ja. En volle succes op merken als het er weer is. Ja. Hè? Ja. Lekker. Jo, ik. Ja, dank u wel. Ja, zie je het, hè? Moet je. Geweldig. Ben je een acrobaat? Ja, Ja, daar ben je wel heel goed in. dinero. Gaat die lekker? Aha, TikTok. Gaat- Op Facebook. Gaat die lekker? I don't speak Dutch. No? No. What kind of language do you speak? Spanish. Oh, Spanish. I don't speak Spanish. And, I speak Frisian. and a little English. A little English. Oh, where are you from? Dominican Republic. Okay. You're on a holiday? Ja. Working. Holiday. Working? Yes. Working? What kind of work do you do? In a hotel. Sorry? In a hotel. In a Hotel. houder? Een hotel. Hotel. Oh, hotel. Hotel. Yes. What kind of hotel? It's on Ameland. Sorry? It's on Ameland. Ameland? Ameland. Oh, Ameland. Oh, Ameland, God. yes. Sorry. It's okay. Oh, Ameland. Oh, nice. Which hotel? What is the name? Bascourt. Bascourt. Basco? Bascourt. Westcourt. Yes. Oh, Westcourt. Yes. God. Yeah, you pronounce it a bit different, of course, I think, because of the Spanish. Yes, yes. Yeah, we say it Yes. Westcourt. It's more Westcourt, more yes. like American. Yes, Westcourt. Westcourt. And what do you do in the hotel?
Housekeeping. Oh, housekeeping. Okay, you clean the beds, the rooms. Yes. And bathrooms and yes. Okay, and now you have a day off Yes. and you go to Leeuwarden. Nice. Yes. But are you hurt or something that you're in a wheelchair? No, or- it's from she. Oh, it's your wheelchair. You're using it. Oh, what's the problem with? Oh, you have the leg is broken. I have broken ankle. Okay. And how did it happen? I fell off a bike because I am not Dutch, of course. No, of course, no. So it's very hard to bike for you. I really don't like bikes. No? But it's a very nice way of moving forward. Very now fast. I have better. Yeah, yeah. Is that better? No, a bike is much better than a wheelchair, isn't it? Can I have the... Huh? Well, it's very, but how is this possible? You're making fun of the law of gravity, man. Yes. Very nice. Are there more tricks, or is this the only trick you You can spin. spin? Oh yeah, nice, nice. Stupido Calvin. Don't be too rough, because then you hurt yourself. Well, have a nice day. Geweldig. Ja, dit is het einde van de video. Hey. Vond je het nou een leuk filmpje? Doe een tour omheen. Was meer zien? Abonneer je dan op de Frieske Vlogger. Oeh, wat een zinnen. Wat een zin. Het was weer een mooie dag in de hout.